Bij Museum Dokkum gaan ze van 29 augustus tot 20 september een nieuwe expositie. De expositie heet Even op verhaal komen en het is even een rustmoment voor u in het museum. Dus we komen uit de zomerperiode bij. We hebben het heel druk gewoon gehad met een mooie expositie over de Foutegumse school. En we gaan nu straks naar de winterperiode daar en dan hebben we het over kerststallen. Dus dit is even zo'n tussenperiode. We willen ook even experimenteren wat we met deze rond te doen. Aansluitend op deze expositie hebben ze een aantal activiteiten. Nou, we hebben alle waarsjes en alle sneeuwen hebben wij de komende 3 weken stadswandelingen. Dus dan kunnen mensen bij de stadsgids onhekje en in oorlogstijd gaan ze terug de stad. En dan krijgen ze alle mooie verhalen van Dokkum te horen. Ik ga nog net een negatieve reactie meemaken. Zelfs als er bij mij winnen, dan die luisteren mij zo'n paar eren, want dat kan vanzelf wel op vertellen nog. Dus, en als er bij ben, dan probeer ik het vaak ook op hun niveau te vertellen. Nou, de hoogtepunten is onder oren, weet ik nou eigenlijk geen sjoch. Dat achter de camera dan. Dat is het orenkant van het Klein Diep. Dat is van het Groot Diep, sorry. Dat is een hele grote oer te vertellen. En je kan ook wel wat vertellen hoe het vroeger Erem uit Dokkum was en hoe rijkdom uit het letteren weer worden is. Wat mij altijd heel wat aanspreekt om daar wat over te vertellen, dat is bij het graaf van Dirk Rafael zo'n Kamphuizen. Het is wat een luguber verhaal, maar het is wie gebeurd. We organiseren wat workshops, bijvoorbeeld portrettekening met houtskool. Dineke Taal, dat is een keramist die jouwt een workshop over een eigen gevelsteenmeidje. Dus dat is met klei een gevelsteenmakers. Die staan protten in de stad, ex-just, dus dit zich daar toch inspireren. En ze verzorgen een workshop van bij hen. De Kinderkleiclub nemen we dat. We gaan iets heel moois bouwen. We gaan echt bouwen vanmiddag. We gaan namelijk de bolwerken gaan we maken van klei. Dus dan gaan we eerst die hoge muren zeg maar, bouwen. En dan gebeurt er natuurlijk ook van alles op en om de bolwerken. Er zit sowieso water om de bolwerken, dus daar gebeurt ook van alles. Dus de kinderen die gaan bedenken ook wat daar allemaal gebeurt. Ervaring leert dat de kinderen best wel veel fantasie natuurlijk hebben en ook weten wat ze dan kunnen gaan kleien. We gaan nog een aantal lezingen in de planning staan na je weken. Op Tonge dan komt Nicola Dijkstra die komt een verhaal vertellen over Pezus Moddergat en Wierum. Workshops Flatlay, dat is een manier om leuke spul te sorteren. Op een leuke manier en daar een foto van te maken. Dat is een creatieve manier van ordenen van spullen. En het kan heel willekeurig wijzen. Dus als ik eerst een laatje tussen hier op met spul eruit haal je. Het kan een bak met knopen wijzen of verzin het maar. We zitten in coronatijd. We hebben heel veel dingen kunnen we net met wan. Dus gewoon activiteiten zoals lezingen of stadswandelingen. Dat dienen we altijd van groepen mensen, maar dat kan op deze manier net meer. Dus we zijn een beetje aan het uitzoeken hoe we het nou wel kunnen doen. En ook de expositie zelf hebben we wat roemer opzet om te zien van bevalt dat beter, kunnen we dan onze oordelmeter beter handhaven. Dus het is ook, behalve dat we een leuk programma bieden, wil we ook wat experimenteren met nieuwe regels we nou mee te maken hebben.